Mhm.
Het is precies 12 uur en we zijn klaar voor de sail-in van Harlingen Sail 2026. De Stichting Harlingen Sail organiseert de Tallship Races Harlingen in samenwerking met en in opdracht van de gemeente Harlingen. De internationale organisator van de Tallship Races is de Goede Doelen Stichting Sail Training International uit Engeland. De werelds belangrijkste organisator van zeilraces en evenementen. Met een missie: jongeren van 15 tot 25 jaar de ervaring van hun leven bieden. Het eerste schip wat u daar binnenvaart is de Brabander. Schip in de klasse B, gebouwd in 1977. 32 meter lang en hij komt uit Litouwen. De thuishaven Klaipėda in Litouwen. Dit schip was er ook in 2014. De Tallship Brabander is eigendom van de Universiteit van Klaipėda in Litouwen. Deze universiteit heeft de Tallship in 2006 gekocht vanuit Nederland. Het schip wordt ingezet voor studentenopleidingen, toeristische zeilreizen en onderzoek naar oceanen, de kusten en het leven in de zee. De bemanning bestaat uit een mix van studenten, zeekadetten en ervaren jachtzeilers. Het schip is een vaste deelnemer aan internationale zeilreizen.
Gisteravond zijn we begonnen met een prachtig concert van de Marinekapel met Floor Jansen, Melissa Vander en Wiebe van Dijk. Hier op het grote podium bij de Blauwe Kop. En zometeen om 3 uur treedt Melissa Vander daar met haar band weer op. En we hebben heel veel muziek de rest van de dag. En natuurlijk ook op zaterdag, zondag en maandag. Maar het belangrijkste nu, van 12 tot 3, de Sail In, Harlingen Sail 2026. De eerste wedstrijd van de Topshot Races werd in 1956 georganiseerd door Bernard Morgan en Lippense Woods. Toen deden de 20 schepen mee aan deze eerste race van Torquay Devon naar Lissabon. In 2014 is voor het eerst in de geschiedenis van de Topshot Races een Nederlandse haven gasthaven van de internationale zeilrace. Het grote aantal van 337 trainees leverde Stichting Harlingen Sail dat jaar een award op voor het hoogste aantal deelnemende trainees ooit.
Het volgende schip dat binnenkomt is de Urania. Een schip uit de klasse D, gebouwd in 2004, 26,5 meter en hij komt uit Nederland, uit Den Helder. De Urania is een stalen schoenen met een klassieke uitstraling en een opvallend rood-wit-blauw spinaak. Het is het opleidingsschip van de Koninklijke Marine in Nederland. Het schip werd gebouwd als opvolger van eerdere schepen met dezelfde naam. Naast dat het schip deelneemt aan de Tallship Races, wordt het gebruikt als zeiltrainingsschip voor adelborsten van het Koninklijk Instituut voor de Marine in Den Helder. De Urania.
Het volgende schip dat binnenkomt is de Pascual Flores. Schip in de klasse B uit 1917. 42,6 meter lang en hij komt uit Spanje. Hij is nog niet eerder geweest hier in Harlingen, maar was wel de racewinnaar in 2025. Pascual Flores is een Spaanse driemasschoener en het schip is een replica van de originele vissers- en handelsgoeders die vroeger langs de Middellandse zeekust voeren. Met een klassieke houten romp en authentieke tuiggage is het een herkenbaar tolschip. Welkom, Pascual Flores. Willem de Vlaming die nu binnenkomt, dat is geen tolschip, maar die komt van de Schelling. Het volgende schip dat binnenvaart is de Royalist. Schip in de klasse A uit 2015. 36 meter en komt uit Engeland. Het schip is nog niet eerder in Harlingen geweest, maar was wel de racewinnaar in 2017. Het is het vlaggenschip van de Sea Cadets. Een trainingsbrief die plaats biedt aan 24 kadetten. En dat zijn officieren in opleiding voor 6-daagse reizen. Het schip is geïnspireerd op grotere en snellere jachten en is enorm geschikt voor het opleiden van jonge mensen op het gebied van zeilvaardigheid. De Royalist werd ontworpen door Equibens. In 2014-15 werd het gebouwd op de Spaanse scheepwerf van Asturias Gonda. Hierna benoemde Princess Royal het officieel tot het vlaggenschip van de Marine Society en Sea Cadets. De Royalist.
Het volgende schip is de Gulden Leeuw. De Gulden Leeuw is een klasse A-schip uit 1937, 67 meter lang en oorspronkelijk uit Nederland, uit Kampen. Dat deed eerder al mee aan de Tallship Races in 2014, 2018 en 2022. De Gulden Leeuw is een snelle driemast topzeilschoener dat doet denken aan een jaren 30 stijl met een dekindeling van een klassiek jacht. Het schip is gebouwd in 1937 met de naam MS Dana. Het ministerie van Landbouw en Visserij wilde een oceaanwarenschip dat bestand was tegen grote ijsmassa's. Zo is het vaak ingezet voor biologisch onderzoek in internationale wateren. In 2007 is het schip verkocht aan PT Charters. We hebben het schip omgebouwd tot een snelle driemast topzeilschoener met deze jaren 30 stijl. En sinds kort de thuishaven hier in Harlingen. De Gulden Leeuw.
zijn in afwachting van de volgende schepen die de haven komen binnenvaren. En vanaf vandaag zullen al die schepen te zien zijn hier in de haven van Harlingen. De 4e editie van de Tallship Races Harlingen. De laatste editie was in 2022. Het was een groot succes met 350.000 bezoekers over 4 dagen. En vanaf vandaag gaan we weer los hier in Harlingen. En we hebben natuurlijk heel veel te bieden. Niet alleen de grote schepen die binnenkomen, maar ook heel veel muziek. Straks om 3 uur op het grote podium. Melissa Pander. En daarna gaan we door met de muziek tot vanavond laat. Morgen op zaterdag om 3 uur de crewparade. En s'avonds de Sven Hammond Band. Dat wordt een groot spektakel. Zoekt u meer informatie over alle schepen of over alle activiteiten en muziek? Het is allemaal te vinden op de site harlingensail.com of sailharlingen.com.
volgende tolschip wat nu de haven binnenvaart. De Stadsraad Lemkoel. Het vlaggenschip van dit evenement, dit weekend. Het is een schip in de klasse A, gebouwd in 1914, 97 meter lang en komt uit Bergen, Noorwegen. Het was eerder in Harlingen in 2014 en 2018. En het won prijzen in 2013 en in 2016. De Stadsraad Lemkoel is een stalen boot met 3 masten en een eigendom van de Stiftelsen Zeilskipet Stadsraad Lemkoel. Het schip is tegenwoordig een opleidingsschip en trainingsschip voor Noorse jongeren en de marine. Hij werd gebouwd in 1914 in Bremerhaven als trainingsschip voor de Duitse koopvaardij. Oorspronkelijk werd het schip groothertog Friedrich August genoemd. In 1923 werd het schip gekocht door de Norwegian Ship Owners Association. In 1924 stapte het schip over naar de Bergen Ship Foundation, waar ze tot 1966, de uitzondering van de Tweede Wereldoorlog, werd gerund. De scheepseigenaar van Bergen was tot 1973 eigenaar van het schip, waarna het in 1978 geschonken werd aan de huidige eigenaar. Richard, jij weet alles van dit schip, het vlaggenschip tijdens de Toll Races in 2026. Vertel je eens even wat over. Heel ijzerlijk schip, groot, het was snel. Uiteraard zijn de wedstrijd meedoet en nu het schip van de wedstrijd ook. Hou je vaak gebruiken in even knoop. De wedstrijd Lemkoel is ook winnaar van de T-Club Trophy geweest voor het oversteken van de Atlantic op de snelle wijze in het geval. Hoe bijzonder is het dat dit schip hier nu in Harlingen aankomt? Dat is voor mij een ontroerend moment. Verder is het schip uit 1914, omdat er niemand in zo'n goede staat is. De Noorse overheid die subsidie geeft om het schip in zeer goede conditie te houden, zodat er nog steeds voor alles gebruikt kan worden en alle regelgeving voldoet. Je slaat aan boord trouwens in boemassen. Dat houdt soms het minst 7 meter varen. Maar als je hier op de oceaan verschepen wordt met veel rollersnelheid en waarderen, dan is dat niet wat er gedaan is in de slag. Er zijn een aantal sleepboten omheen. Waarom is dat volgens een groot schip? Nou, voor de Lemkoel is de haven niet echt groot. Zou op eigen kracht kunnen, maar natuurlijk zekerheid voor alles. Dus er is een sleepboot achter. En die achterstoppen als vader afgaat. En een sleepboot voor om de boeg in te trekken als een kortgedraai gemaakt moet worden. De Stadsraad Lemkoel was eerder al in Harlingen in 2014 en in 2018. En Richard, hoeveel bemanning zit er nou op dit schip? Staat is er minimaal dat het 22 man, soms 25 was het wel 4
vaste belangen. En daarnaast rond de 100 gasten, trainers. Dit schip ligt hier straks aan de kade, is natuurlijk straks van dichtbij te bekijken. Het vlaggenschip van de Toll Racers Harlingen 2026. Het kost natuurlijk even tijd om het schip goed aan de wal te krijgen. En voor de hoek op de grote mast ziet u nog een meneertje zitten. Richard, wat is de reden dat u de meneer daar zit? Een vrouwtje. Een mevrouw, sorry. Zij zegt de geus. Ja, zij zegt dat het niet in de dienst. En dat is in dit geval verslaan voor het niet werken. En ja, meer schepen weten dat als ze een goed klant doen, dan is het een puntje. En later zien we het vandaan komen. Zie je net dus nachtjes zuiden. Aan boord toen ik op de Zeelander viel in 1990. En het is niet een water geweest. Ik ga niet zo vertellen.
Terwijl de Lempool nog bezig is om aan te leggen, is het volgende tolschip vaart nu de haven binnen. Het is de Frederik Chopin. Een schip in de klasse A, gebouwd in 1990, 55 meter lang en het komt uit Polen. Het was eerder in Marinier in 2014, 2018 en 2022. En het was racewinnaar in vele jaren. De laatste jaren in 2024 en 2025. Dit witte schip met de rode strepen boven de waterlijn, haar crew met de rood-blauwe polo's en de mascotte, de rode vogel met de gele bek, zijn een unieke verschijning op zich. De Frederik Chopin is een tweemast opleidingsschip. De Chopin is van 1990 tot 1992 gebouwd in Gdansk. Het schip werd vernoemd naar de beroemde 19e eeuwse Poolse componist Frederik Chopin. Hij werd vanaf het begin ingezet voor zeilopleidingen en internationale trainingsprogramma's. Dus ja, kun je nog iets specifieks vertellen over dit schip?
En daar is de kapitaan Glowacki, een schip in klasse A uit 1944, 30,6 meter lang uit Polen. Het was hier ook in 2014 en was inderdaad ook de racewinnaar. De kapitaan Glowacki is een stoer zeilschip met traditionele lijnen en een vierkant getuigde tuigage is het schip volledig ingericht op zeiltrainingen en opleidingen. De Glowacki is in 1942 gebouwd als semi-militair schip. Na de oorlog werd het schip gevonden door Polen en gerenoveerd als zeilschip. Het schip diende voor verschillende oefeningen op maritieme scholen tot in de jaren 70. In de jaren 80 werd het schip herbouwd. En tegenwoordig wordt het schip beheerd door Three Oceans. En deze zorgt ervoor dat het schip nog steeds gebruikt wordt voor zeiltraining en maritieme educatie. Welkom, kapitaan Glowacki.
volgende tolship wat nu de haven binnenvaart is de Progoria. Het is een klasse A-schip uit 1980. 46,5 meter en het komt uit Polen. En het was eerder al in Harlingen in 2014 en 2018. De Progoria is een Poolse driemast barkentijn en dient als opleidings- en trainingsschip. Het werd gebouwd in 1980 voor het project Iron Circle Fraternity, een maritiem educatief project. En dit project werd in 1971 opgericht door kapitein Adam Nasser en later gesponsord door de Poolse nationale televisie en het tv-magazine Flying Dutchman. Sinds 1982 neemt de Progoria deel aan de tolships. Richard, hoe speciaal is dit schip op de boot? Ja, het is een prachtig schip natuurlijk. Barkentijn betekent dat er dames in de voormast zitten. En deze schepen, de Progoria, deze nog een, dat zijn de voorlopers van de Bernard Watson, de meer grotere schepen die later in de jaren 80 niet gebouwd zijn. Het schip zeilt altijd succesvol, zegt overleefd in de voorschipraces, maakt ook wel eens aan. In 2019 is het een voor hem toe aanvaringen met het Progoria. De samenwerkkosten van die productie het niet in schuld, want ze verwachten dat deze drukkers de hele bedrijven. En dat is bijzonder
volgende schip tijdens de Tallship races hier in Harlingen, wat nu de haven binnenkomt, is de Eendracht. Een schip in de klasse A uit 1989 en het is 59 meter lang. Hij komt uit Rotterdam, uit Nederland. En het was eerder in Harlingen in 2014, 2018 en 2022. Het is een imposante driemasschoener, bedoeld om zowel jongeren als volwassenen op een veilige manier kennis te laten maken met het zeezeilen. De Eendracht heeft een rijke geschiedenis die begon in 1938. Veel mensen waren bezorgd om de opkomst van de gemotoriseerde scheepvaart en de veranderingen die dit met zich meebracht. De kennis van het zeezeilen zou verloren gaan en daarmee ook het samenwerken, de teamspirit en het doorzettingsvermogen. De Nationale Vereniging is opgericht en de bouw van de Eendracht is gestart om de opleidingsmogelijkheden op het schip te behouden. En toen volgde een lange vertraging door de Tweede Wereldoorlog en de economische gevolgen daarvan. Door de hulp van veel vrijwilligers en beschermheer Prins Bernhard is de bouw van het Tallship in 1974 alsnog afgerond. En ze werd in 1989 gedoopt door koningin Beatrix. De Eendracht.
Het volgende schip dat nu de haven binnenvaart is de Wilde Zwan. Een klasse A-schip uit 1920 en het is 62 meter lang en komt uit Makken. Het was eerder in Arnhem in 2014, 2018 en 2022. Wilde Zwan is een tolschip met een Friese naam en heeft Makken dus als thuishaven. Het is de grootste tweemast topzeilschoener ter wereld. De romp van de Wilde Zwan is in 1920 in Duitsland gebouwd en diende oorspronkelijk als stoomschip voor de haringvloot. Het schip is lang en smal, zodat ze zo snel mogelijk naar de haven van Hamburg kon varen met vers gevangen vis. In 2007 is het casco van het schip naar Nederland gehaald en omgebouwd tot een modern opleidingsschip. Iedere zomer zeilt deze schoener een wedstrijd tegen de grote windjammers. En zeker niet zonder succes. In 2011 was de Wilde Zwan de overall winnaar van de Tallship Races. Welkom, Wilde Zwan.
En hier vaart in de haven nu de Artemis. Een klasse A-schip uit 1926. 59 meter lang. En hij komt ook uit Nederland. Hij was eerder bij de Coastal Races in Harlingen in 2014 en 2018. De imposante driemastbark Artemis doet met haar uitstraling direct denken aan de klassieke zeevaarttraditie. Het schip biedt een combinatie van authentiek zeilen en modern comfort. Dit jaar viert de Artemis haar 100ste verjaardag en dat is natuurlijk reden voor een feestje. In Zeeharlingen krijgt ze iets dat al een eeuw ontbreekt, een boegbeeld. In 1926 is het schip de Artemis te water gelaten en hierbij vernoemd naar de Griekse godin van de jacht. Tot eind jaren 1940 diende het schip als walvisvaarder op de Noordelijke IJszee en de Antarctische Oceaan. In 1950 is ze omgebouwd tot vrachtschip. En in deze tijd zeilde de Artemis voornamelijk tussen Azië en Zuid-Amerika, terwijl de thuishaven Marstal in Denemarken bleef. Eind van de 20e eeuw is het tolschip gerestaureerd, waarna ze sinds 2001 als driemaster te vinden is op de Noord-Europese wateren. Richard, jij weet er alles van. Wat is er zo bijzonder aan dit prachtige schip, de Artemis? Nou, de Artemis is een product van de Nederlandse zeevaarten. Op die manier Artemis is gebouwd door de fabriekers Bruinsma. Jan Bruinsma, wel bekend in het wereldje. En ze varen succesvol feestelijke partijen in Noord-Europa. En ze doen ook wel aan de SCI. Dus de Artemis is een
En het schip dat nu binnenkomt heet de Sørlandet. Een klasse A-schip. Gebouwd in 1927, 64 meter lang. En het komt uit Kristiansand, Noorwegen. Hij was al eerder in Harlingen in 2014 en 2018. De Sørlandet is een Noors schip dat eigendom is en wordt beheerd door een stichting zonder winstoogmerk. En het schip heeft meerdere verdiensten op zijn naam staan, zoals het oudste volledig betuigde schip in gebruik ter wereld, het eerste Noors trainingsschip dat de Atlantische Oceaan overstak en het eerste tolschip dat zeiltrainingen voor vrouwen aanbiedt. Het werd gebouwd in 1927 in Kristiansand, Noorwegen. De naam van het schip betekent het zuidelijke land. Het volledig betuigde schip was bedoeld voor het trainen van jonge mensen voor de koopvaardij en handelsvaart. In de jaren 70 nam de vraag naar deze trainingen af en breidde het schip zijn activiteiten uit. Richard, ik heb mij laten vertellen dat hij heel veel vanaf weet. Ja, ik heb overal natuurlijk gegeven. En hier heb ik 6 jaar geboren als werken, als stuurder. Tot 96. Sørlandet is een stuk kleiner als de Stadstraat Lempoel. Een van de andere 3 Noorse schepen. Sørlandet is een golfschip, dat betekent dat mastrijden van alle raams. En het is typerend voor opleidingsschepen, om raams en kadetten op te laten klimmen. Sørlandet is een nog origineel geklonken schip. 2004 hebben we met ons Harlingse firma de 5 glazen mogen vervangen en de romp is dan onze geheel geklonken. En als die gerepareerd wordt, dan wordt hij ook nog op die wijze gerepareerd. Het schip heeft wat minder bemanning als de Lempoel, dus ook wat kleiner, kan 60 mensen meenemen op de vrouwen van huisvesten op het bakjetten. En heeft bemanning van 28 mensen. En meteen daarachteraan de Thalassa, een schip in klasse A, uit 1980, 47 meter lang en komt uit Harlingen. En was hier eerder in 2014, 18 en 2022. Deze bakkentrein is een imposant tolschip. De driemaster is een van de mooiste en snelste zeilschepen uit de Nederlandse vloot. Sinds betuigd volgens oude traditie, maar uitgerust volgens de modernste veiligheidseisen. Het brengt avontuurlijk zeilen en comfortabel genieten in perfecte harmonie. Gebouwd in 1980, nadat ze in 1985 is gezonken, is ze volledig herbouwd en in 1995 opnieuw te water gelaten als een traditioneel getuigde driemaster. In 2004 nam dit schip voor het eerst deel aan de Tolship Races.
En het schip dat nu de haven binnenvaart, dit schip is de Abel Tasman, 41 meter lang uit 1913. De Abel Tasman, voorheen de Herman, is in 1913 gebouwd op een scheepswerf in Waterhuizen. En in deze tijd fungeerde het schip als een zeilend vrachtschip. Het is hierna verkocht naar Denemarken, waar het de naam Laksen kreeg en de romp vergroot is. In de winter van 1989 is ze omgebouwd tot een comfortabel charterschip en is de romp weer ingekort naar hoe het destijds was. Uiteindelijk kreeg het in 1998 de naam Abel Tasman, vernoemd natuurlijk naar de zeezeilvader Abel J. Tasman. Tegenwoordig biedt het schip diverse meerdaagse reizen aan, maar is het ook te boeken voor dagtochten, bedrijfsuitjes, teambuilding of presentaties. Dit jaar is de Abel Tasman alleen vandaag aanwezig in de haven van Harlingen. de Helena. En hij wordt dit jaar 150 jaar. Onze monumentale gelegenheid is het Vadermuseum die aan de rijke geschiedenis van de Rijn en binnenvaart. Kijk, hoe doet de Helena aan alle hedendaagse veiligheidseisen en is een sfeervol en comfortabel ingericht. Vanuit de thuishaven Rotterdam bevaart de Helena alle binnenwateren
van Basel in Zwitserland naartoe. En naast al die prachtige schepen die naar de haven van Harlingen binnenkomen, is er natuurlijk van alles te doen. Van alle pleinen, de handelskade, we hebben een reuzenrad, de Seaside Markt, er staat een fotobooth. Nou, er is zoveel te doen hier in Harlingen. Zorgt u vooral dat u de krant krijgt. De Sail Harlingen
krant. Daarin staat alles over alle activiteiten, over de schepen en over de muziek die de komende dagen te horen zal zijn. Terwijl de veerboot in de weer vaart naar Vlieland en Terschelling zijn we in Harlingen. En dit is een van de Friese 11 steden en de enige stad direct gelegen aan de UNESCO Werelderfgoed Waddenzee. Het is de zeehavenstad van Friesland en een stoere magneet voor liefhebbers van wind en water. En net zo aantrekkelijk voor liefhebbers van een roemrijk nautisch verleden. Harlingen kreeg al 1234 stadsrechten. Dat verleden zie je terug in de historische binnenstad met prachtige straten en gevels.
Wat leuk dat jullie er allemaal zijn. We zijn begonnen de Tolstoy Race 2026. En wat een gezelligheid. De schepen zijn bijna allemaal binnen. Je kunt ze gaan bekijken en bezichtigen. Het zijn de knappe mannen en we hebben heerlijke weersomstandigheden. Niet meer zo heel erg heet, lekker winter. Prachtige dag.